Ik ben net terug van de top van Kilimanjaro met het Kilimanjaro Experience Team. Het weer is echt ontzettend mooi. Alles is zichtbaar. De kraters zijn zichtbaar. De gletsjers zijn zichtbaar. Het is echt super mooi. En als jij nou ook eens een keer zo'n fantastische experience wil, ja, dan moet je gewoon even naar onze site gaan. Want alles is mogelijk. Met je vrienden, met je familie of alleen of met een vriendin kan je inschrijven op een team naar keuze. Je kan met een privéteam gaan, met je managementteam, met je directieteam. Het maakt niet uit. Alles is mogelijk. Kilimanjaro-experience.eu. Check it out. Echt geweldig.